Aan de voorkant heb ik een strook afgedeeld en het overige haar zit achter in een staart. Ik ga hier een 3-strenge opvlecht maken, maar pak alleen aan de voorkant plukjes erbij. Probeer de vlecht wat naar achter te trekken, zodat hij over de scheiding heen valt. Vanaf dit punt neem ik ook aan de bovenkant plukjes erbij. Hou je handen steeds op de plaats waar jij de vlecht heen wil hebben. Probeer hem mooi rond te vlechten. Ook het staartgedeelte vlecht ik door en aan het einde gaat er een elastiek in. Leg de losse vlecht langs de invlecht en zet hem vast met schuifspeldjes. Voor het laatste puntje gebruik ik een topsyteel. Ik zet hem erin en ik haal de punt door de vlecht heen. Ook die zet ik vast met schuifspeldjes. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!